De editie van komend jaar is in Maasniel, maar de organisatie van het LVK wilde nu al bekendmaken waar de gouden editie van het Limburgs Vastelovensliedjesconcours in 2026 plaatsvindt. De 50e editie van het Limburgs Vastelovensliedjesconcours die hij in Landgraaf te laten organiseren. Je kunt op een plek hoe ze natuurlijk heel veel ervaring hebben met hele grote festiviteiten. Hè. Pinkpop natuurlijk al jarenlang prima georganiseerd. Ik vind het een fantastisch iets dat Landgraaf dit krijgt. Vooral fantastisch voor de verenigingen, voor alle carnavalsverenigingen die zo bereid zijn en zoveel energie hebben. Landgraaf opgericht in 1982, ontstaan in 1982 en 4 keer 11 jaar later, 2026, Magevuur, die finale van het LVK organiseren. 4 keer 11, 44 jaar Landgraaf. De keuze voor Landgraaf heeft alles te maken met de kosten die het organiseren van een groot evenement als het LVK deze dagen met zich meebrengt. Veiligheid, CO2-belasting en andere vergunningsperikelen drijven de kosten fors op. Laat staan dat het hard gaat sneeuwen, zoals afgelopen jaar. Eerst keer dat ik dit meemaak en we zijn er gisteravond al mee begonnen. Het zijn flink wat centimeters, dus er zitten wel wat uurtjes in momenteel. Uiteindelijk zitten vernoemd de kostenpost met grondverzet, zoutstrooiers, sneeuwschuivers. Rond de €50.000 op dit moment. En ik sluit niet uit dat het meer wordt. Dat speelt zeker een rol. Al een aantal jaar hebben we toch de indruk dat ze bij dit evenement er goed aan zouden doen om het ruim van tevoren ook toe te wijzen dat mensen zich echt kunnen voorbereiden. 4 keer eerder was het LVK in Parkstad, de laatste keer in 2017 in Heerlen. En juist toen was er, net zoals dit jaar, veel commotie over de jurering. Björn en Mieke kregen heel weinig punten van de Zuid-Limburgse jury. Een controverse die dit jaar al leidde tot een nieuwe opzet van de puntentelling. We komen op 3 jury's terug en die 3 maken denk ik toch de kans dat we tot een situatie kunnen komen waarbij er een breed gedragen winnaar komt, alleen maar groter. En dat is niet voor het eerst. De LVK-historie kent heel veel controverses. En dat kan ook eigenlijk niet anders, want het Limburgse liedjesconcours werd geboren uit een controverse. En ik hoop dan ook dat vooral dit jaar de kasteleins de Hollandse liedjes uit de jukebox laten. Veel carnavalsliefhebbers wilden af van de Hollandse liedjes en zochten naar een podium voor de Limburgse slagers. Dat lukte met een halve eeuw LVK, waarin de felle discussies dus ook vaak een teken zijn van betrokkenheid. Met een gouden jubileum in een paviljoen op het Pinkpopterrein. We hebben straks heel veel handjes nodig te leveren door hopelijk verenigingen. Maar die verenigingen die ook leveren bij Pinkpop, dus we hebben heel veel ervaring. Ook het vertrouwen van fantastisch om dit naar Landgraaf te halen. In die zin is het wel ook speciaal dat zoveel verenigingen samen dit gewoon organiseren.